500.000 vliegbewegingen, dat is de grens. Tot aan 2020 mag Schiphol niet meer groeien dan dat. Maar het afgesproken plafond wordt waarschijnlijk eind dit jaar al bereikt. Heel zuur, want ja, luchtvaart is een groeiindustrie, dat geldt ook voor KLM. Dus onze concurrentiepositie kan daardoor beschadigd raken als we zeg maar de komende 4 jaar niet meer kunnen groeien. Schiphol zegt zich aan de afspraak te willen houden. Maar dat vindt luchtvaarteconoom Erik Pels niet heel waarschijnlijk. Nou, er komen nu binnenkort verkiezingen aan. Ik denk dat na de verkiezingen een nieuw kabinet of een kabinet in wording toch wel een keer met Schiphol gaat praten van joh, hoe gaan we dit oplossen met z'n allen? Ik denk dat men wel wat soepeler zal zijn. Dit is precies waar bewoners rondom Schiphol al jaren voor vrezen. En dat je natuurlijk bang bent, zoals ook alle andere afspraken geschonden zijn, dat toch de politiek op een gegeven moment slappe knieën krijgt en aan al zijn beloftes voorbij zal gaan. Maar Schiphol zegt, afspraak is afspraak. Maar die bewoners rond Schiphol hebben vooral te lijden van het lawaai en dat soort overlast. Maar als er nieuwe aanvliegroutes of een nieuw baangebruik bedacht kan worden waardoor die overlast minder wordt, dan neem je dat probleem ook weg. Hoewel de bewoners niet geloven in een groei waarbij geluidshinder zal afnemen, zijn lokale ondernemers alleen maar blij met de groei van Schiphol. Als hoteldirecteur ben ik natuurlijk blij als er meer passagiers naar Schiphol komen, want dat betekent meer vergaderingen en meer overnachtingen voor ons. HMS Host, het bedrijf dat het grootste deel van de restaurants en cafés op de luchthaven runt, ziet zelfs een mogelijke groeistop niet als probleem. Juist om Schiphol heen komt veel meer werkgelegenheid. Je praat over kantoren, parkeren. En als je dan specifiek praat over onze horeca, dan zie je dat waarschijnlijk een andere vorm aanneemt. Maar we verwachten daarin zeker nog een groei te kunnen realiseren. Of Schiphol toch nog de ruimte krijgt om dit jaar nog te groeien, moet nog blijken. Daar zijn eigenlijk geen woorden voor, dan ben je ontgoocheld. Het vertrouwen zal volledig verdwenen zijn.